Dat is een nummer van mijn vriendin. Ik wilde een nummer maken waar ik haar kon laten zien of laten horen wat zij voor mij betekent. Want ik heb soms het idee dat wij als mannen, weet je, niet goed genoeg kunnen zeggen of kunnen uiten wat we van onze vrouwen vinden of voor onze vrouwen voelen. Because we're men, weet je, like, ja, dat is het. Als ik zou kunnen kiezen om met jou nou een familie te kunnen beginnen, dan ja, 100%. En ik wil daar gewoon bedanken voor alle kleine dingen die ze doet, weet je wel. Het zijn soms de kleine dingen die het verschil maken. Het is gewoon een ode aan haar, weet je, van, yo, al die kleine dingetjes die je voor me doet, ik zie ze allemaal en ik waardeer ze allemaal en daarom hou ik van je. In de eerste verse zeg ik, heb ik een fantasiebeeld, weet je, van dat ik zeg van, het komt ineens in me op en ik zie het voor me, jij en ik en een kleine, weet je wel. En ik ben super fucking blij dat ik kan zeggen dat ik inderdaad ook nu vader word. En dat, so the song is actually nu gewoon uitgekomen, weet je wel. Dus ik ben heel blij dat ik dat nummer heb geschreven met het idee van, goh, ik zou graag vader willen worden en dat jij de moeder bent. En dan een paar maanden later, ik denk 7, 8 maanden later of zo, hoor ik inderdaad dat ik vader word van die vrouw waarvan ik zoveel van hou, weet je wel. Dat is echt te gek.